Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Und viert. Ha, Pier, kies mij te knikkeren. Ik moet eerst bijken uitletten. Dus mem had het net ontied. Nee, want ik moet naar de kapper. En mijn oerke ben ik je weer. Pier, als Marieke nou maar die maai giet, dan kun je hem Lies ook wel even meenemen in de buggy. Was dat wel, Marieke? Jelle, hè? Vind ik wel leuk. Oh, ons moet ze mooi naar de kapper en dan moet die lietse Pjutter zo lang omdangelen. Je kan wel even naar het parkje. Neem maar wat ballen mooi voor de een. Dan had Lies ik wat te doen. Maar haar treien zetten ze aan. Pier met de hoen aan de riem en Marieke met het lietse zuske van Pier in de buggy. Als ze in het parkje binnen, dan wisselen ze van rol. Marieke krijgt de hoen en Pier de buggy. Wij kunnen haast nog wel een keer omruilen. Hoe dan? Bij jou Lies de hoen. Of we binnen bijken onder buggyfest. Nog beter. Dan kunnen haar loeken. Ja, goed idee. Dan kunnen wij de eind mooi voor je. Want die komen net onder kant als bijken de biest te blaffen. Oké. Jou mij erin maar. Ben ik hem hier onder vest. Makkie. Zo. Braaf bijken. Doe maar. Meest wel eens rennen. Was dat de ballen? Ja, hier. Kwek, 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 kwek. Kom maar, eindjes. Je moet net bang te wezen. De hoen doet je hem niet. Kom maar. Lekkere ballen. Jou mij ik maar wat. Jere. Net Syrium. Ho, ho. En de kwastnek op hier. Mat ik altijd. Zo, honger. Oh, maar Sjen, ik kan er nog meer opvleen. Kalm on, jongens. Er is genoeg. Pier, waar is Lies? En waar is Bijke? Bijke, Bijke. Kom hier. Bijke. Ze binnen vlot. Kom mij. Die maat is ziekje. Maar waar? Ze binnen het parkje uit. Doe nu, jongen. Wat voor kant uit? Bijke. Die komt uit, denk ik. Hij zit wel naar huis gaan. Of net? Ik hoop je het. Kom, we halen je ze wel in. Pier en Marieke draven het parkje uit. Maar op het dik is neer te Sjen. Geen spoor van Lies en Bijke. Oh, Pier. Wat maakt we nou? Weg is ze wezen. Ze zijn misschien aan de andere kant het parkje uitgegaan. Wie maakt weer om? Misschien missen we wel ontvierd. Kom mij. We joggen eerst dus. En als ze daar net binnen, dan gaan we naar de politie. Pier en Marieke vleeën het parkje weer terug. Pier roept wanhopig om Bijke, maar waar ze ik joggen? Geen hoen, geen buggy en geen Lies. In het park net en thuis net. De trien rol je Marieke over de wangen. Ze weet net meer wat ze mat. Pier wol. Die rint streekjocht naar het politiebureau. En Marieke volgt hem. We ziek je mijn zuske. En uw hoen. Ze binnen ontvierd. Een famke en een hoen, zeist. Ontvierd? Ben je hem er wist van? We zijn ze kwijt. Het famke zit in een buggy. En de hoen? Zit er al vast. Dan kun ze nog net zo vier wijzen. Kom maar mij in de auto, we gaan er dadelijk op al. Waar pa? Ja, dat weet ik eigenlijk net. Maar we zullen ziekje matten. Je moet er maar zeggen waar. Maar de beide bijen in de auto jagen de politie stritten in en stritten uit. Maar nergens geen Lies en geen Bijke. Dit is me wat. Ik hoop je net dat je me echt gelijk had. Wat bedoel je? Dat ze toch zo ontvierd binnen. Ik zal samen mijn collega's waarschuwen. Eerst nog even bij hem tussen, want ik mag hem heid en men praten. Die binnen net dus. Net dus? Het verhaal wordt heel iets vreemder. Je hoorde mij net voor het lapje, wel? Nee. Daar is het. Het laatste huis. Ja. Ik zou het, ja. Maar je maar eens zien wat daar voor de doos staan. Bijke en Lies. Oh, ze binnen weer. Gelukkig. Gelukkig. Knappe hoen. Had er toch zelfs de wij weer omvoen.
En Satasjen markeert het liedse been echt niet. Ik begon op zuiver al wat te kniepen. Beliet dat het saboteert. Oh, Bijke toch. Heb je mijn kaai? Ja, Kan je hem erin komen? Ja, Nou, dan zet ik je maar weer achter denken. bedankt meneer. Ik ben sablier tot ze er weer binnen. oors ik wel. Ja, nog bedankt, meneer. Als Piersie mem een kwartiertje later weer thuis komt, dan bin de bern alweer wat door de schrik heen. Ah, jongens, mooi dat Jim ik alweer thuis binnen. Hij ze goed op die post, Lies? Ja, nou, Lies. Bijke vooral. Bijke kent de nijvel alleen nog maar liefst de kuierien. Hé, Bijke? Woof!